Hey Puwema podcast vrienden, ik ben Gianni. Welkom bij de nieuwe aflevering van de Puwema podcast, de eerste voor 2018. Jullie zijn het jaar goed begonnen hoop ik, wij van de Puwema podcast zeker. Vandaag in de Puwema podcast KARIN LACHMISING en daar hoef ik eigenlijk niks verder te zeggen. KARIN is een van de bekendste, populairste, beste schrijfsters van dit moment. En we gaan het hebben over haar laatste werk, Ademhalen, die uitkomt begin februari. Rest mij jullie alleen nog veel luisterplezier toe te wensen. De Puwema podcast begint nu. Deze aflevering van de Puwema podcast wordt gesponsord door smarthome.su. Smarthome.su vind je op Facebook @smarthome.su. Voor al je smart shopping, visit, like en follow smarthome.su op Facebook. Thank you. Bietja, zei mijn vader altijd. Zonder Bietja. Wat was zij voor haar vader, haar moeder? Was het leven voor haar langzaam ook veranderd? Hij verwende mij zo. Ik zat altijd bij hem op schoot, zijn armen stevig om mij heen. Soms, als hij van het werk kwam, toverde hij snoepjes voor mij. Plotseling verdwenen die momenten. Dan wou ik op zijn schoot zitten, maar zag de waarschuwende blik van mijn moeder. Geen verrassingen meer om met papa te delen. En waarom niet? Menstruatie, ongesteld, groot meisje, tante op bezoek. Tante, het woord zegt het al. Ik kreeg niet meer wat ik vroeg. Weet je hoe heerlijk het was buiten op het erf? Springen over de gootjes, kwikwies vangen, spelen met de buurkinderen. En niet met een rok, maar in een broek. Het mocht niet meer. Als je ons, mijn zussen en ik zag lopen, wandelende bloemen. We leken wel geplukt van ons erf. Nee, niet als Jelaya, de waterlelie in de goot voorop, die groeit naar het licht en de zon. Ik mocht niet eens in de zon spelen. Ik zou te donker worden. Donker. Niemand wil je straks, zei mijn moeder. Uithuwelijken was de trots voor mijn familie. Maar ik wilde leren. Ze plaatste me op de kweekschool. Ik wou studeren, net als mijn broer. Maar het geld moest verdeeld worden. En wat moest ik? Een meisje met de studie economie. Dit is dus een fragment uit het boek. En hier zag ik Rada aan het woord, toch? Ja, En Rada is je hebt 3 vrouwen eigenlijk. klopt. Ze zijn wel vriendinnen geweest in het verleden. Heel vaagjes, toch? Heel eigenlijk Ze kennen ze elkaar Ze kennen elkaar niet. eigenlijk niet, toch? Nee. Maar ik weet niet als het mijn fantasie aan het werk was. Maar het leek mij dat het wel 3 mensen zijn die elkaar ooit in de wandelgang hebben ontmoet. Klopt. Of van dezelfde Ja. buurt moeten zijn geweest. Ja. Of something like that. Ja, Want echt ze een maken- Surinaams ding, toch? Ja, Dat ze je maken- elkaar wel kent, maar niet echt Niet vriendinnen bent, weer maar je vriendinnen bent weet geweest. Ja. wiens vader, wiens moeder, waar Ja. ze hebben gewoond. Een Ja. beetje wandel van de ene van de ander. Ja, Want op bepaalde momenten praten ze heel familiair tot Ja. elkaar. ja, En op bepaalde momenten merk je van deze 3 kennen elkaar niet echt. nee. Vooral als ze het over dat meisje hebben. Mhm. Of is het een dame? Ik kreeg Ja. de indruk dat het om een relatief jong, Het is een bijna jong, een kind ging. Het is geen kind, het is een jonge Ja, vrouw. een jonge vrouw. Echt een jonge vrouw, eigenlijk in de bloei van het leven. Leven is nog helemaal open. Dat op de achtergrond speelt. En dat brengt deze 3 vrouwen, die Radha en Nanda en Nishta, bij elkaar. Want alle 3 kennen ze deze jonge vrouw. Ja. En deze jonge vrouw heeft dus een zelfmoordpoging gedaan. Het is nog niet finaal. Weet je, het is eigenlijk mislukt, maar ze ligt daar en ze weten dus alle 3 niet of ze het gaat redden of niet. Ja. En ze zijn er dus alle 3 komen opzoeken. En dan, het verhaal heb ik zodanig opgebouwd dat zij dan door dit gebeuren en door hun verbinding met dat meisje, dat ze eigenlijk ook op hun eigen leven reflecteren als vrouw. En dan ontdekken ze langzamerhand dat ze eigenlijk niet zo heel ver van elkaar afstaan. Ja, het verhaal begint eigenlijk met wat er op de cover staat. Hè? Ja, Dat van die paraplu's. ja, Ik vond het heel mooi beeldspraak. Of tenminste, zo zag ik het hoor. Ja. Het zijn paraplu's. Je associeert paraplu's of parasolen of whatever meestal met bescherming. Het heeft een beschermende functie. ja. Meer dan dat kan je er eigenlijk niet mee doen. Misschien iemand op zijn kop slaan of zo. Maar
Het is bedoeld om mensen te beschermen tegen zon en regen. Dat deel van het optreden dat is beschreven in het boek laat zien dat paraplu's een soort van verdrukkende werking hebben op de persoon. Ja, Want je laat die dame zien die zelfmoordpoging heeft gepleegd. En dat ze er een beetje door verstikt wordt door de aanwezigheid van die paraplu's. ja, En dat vind ik dus heel mooi beeldspraak voor eigenlijk waar het thema van het verhaal. ja, Het is heel goed gebruikt als beeldspraak voor wat jij probeerde te zeggen in het verhaal, denk ik. Het opmerkelijke is, meestal deze verhalen hebben die toon die wordt gezet is vaak genoeg dat degene die onderdrukt worden, zien de onderdrukker als een boeman of als een vijand. En ze worden een beetje als een karikatuur afgeschilderd. klopt. Ja, Maar in dit verhaal merk je toch dat er wordt niet te veel geoordeeld over die mensen hun handelen. Maar er wordt meer gesproken over het effect van dat handelen op de anderen. ja, En ik weet niet als dat de bedoeling was, maar bij mij komt het over alsof je suggereert dat het vaak niet kwaadaardige handelingen zijn, of vanuit de persoon die handeling pleegt, dat de bedoelingen niet altijd kwaadaardig zijn, maar dat de uitwerking ervan wel als zodanig is. dat is echt zo. Ik vind sowieso dat we in een samenleving leven waarin dat wat jij dus zegt, wat je dan hier uithaalt, dat het niet een boeman aanwijst en dat het niet oordelend of veroordelend is. Omdat die samenleving al zo is, omdat de levens van vrouwen eigenlijk al zo verstikkend zijn, omdat iedereen oordelen en meningen en opinies heeft van hoe je moet zijn en wat je moet doen en wat je niet mag doen. En ik wilde echt het resultaat daarvan zien. Ik vind niet dat ik degene moet zijn die daar moet zeggen van dit is goed of dit is fout. Ik denk dat als je het ziet spelen, maar ook als je het leest, dat je zelf kan zien van wat doe ik, weet je. Hoe verstikkend kan iets wat ik misschien niet eens slecht bedoeld heb, maar hoe verstikkend kan het zijn. Want ja, ouders willen soms ook heel veel voor hun kinderen, maar ook dat is heel erg verstikkend. En die paraplu's, dat is wel grappig hoe soms een beeld zo'n sterke metafoor wordt. Omdat ik heb gewerkt met verhalen die vrouwen mij verteld hebben. Een beetje 4 vrouwen uit Nigeria die hun verhaal gedeeld hebben. En een van die vrouwen die vertelde toen en dan kwamen dus inderdaad tantes, de familie kwam dan aan en ze wisten dat ze aankwamen, want ze hadden dus allemaal die paraplu's. Ze kwamen met paraplu's, weet je, felle zon, bescherming inderdaad. Dus ze kwamen met die paraplu's aangelopen maar zij vertelden het gewoon, maar ik als, weet je, schrijver, dacht ik wel, wow, weet je. Dat beeld het waren ook nog zwarte paraplu's, dus voor mij was het ook dat beeld van paraplu's, dat zwarte, de hoeveelheid ook. Het werd ook in mijn ogen steeds meer en meer, weet je, een hele familie met zwarte paraplu's die een soort van, je kan er inderdaad mee steken, zo van, ga in de hoek, weet je, ga daar staan. Of je kan het als iemand je probeert aan te vallen, dat je ermee slaat, maar als je eronder staat en het is zo helemaal op je hoofd, is het inderdaad een verstikkend beeld. Dus dat heb ik gebruikt omdat, ademhalen, de vrouwen die ik belicht en het vrouw zijn wat ik naar voren wil brengen, is dat je eigenlijk gewoon vrij moet kunnen ademhalen. En wat maakt dat dat dan niet gebeurt, dat heb ik dan, door deze verhalen hebben me de ingrediënten gegeven om dat te vertellen. Middels deze 3 vrouwen, je ziet het ook in de samenleving, dat je eigenlijk gewoon je ding doet, totdat je misschien iemand anders hoort praten erover, dat je denkt van, oh, ik ben niet de enige, dus dat geeft ook weer ruimte. Voor mij was het belangrijk om die ruimte te laten voelen. Ja. Ondanks natuurlijk die achtergrond van het onderdrukt zijn of het zich onderdrukt voelen gemeen hebben, zijn ze toch 3 heel verschillende mensen qua hoe hun leven is verlopen tot op het moment dat dit verhaal verteld wordt. Dus Rada is zo'n figuur die eigenlijk letterlijk is gevlucht. Ze heeft letterlijk afstand genomen, niet alleen in de geest, maar ook fysiek afstand genomen.
En dan heb je Nishta, Ja. spreek ik het goed uit? Ja, ja. Ze graaft zich juist in het geheel. Ze ervaart het niet als heel plezierig wat er gebeurt. Maar ik voel toch, wanneer ik het verhaal lees, komt het toch bij mij over als vrouw die heel, ja, hoe noem je dat? Ze heeft een bepaald plichtsbesef. Ja, ze En heeft ze een heel graaft sterk zich eigenlijk plichtsbesef. in. Ja, En maar ze geeft zich helemaal over aan wat zij denkt dat haar rol moet zijn of haar rol is. ja, als wat ik persoon. haar heb, ja, je hebt natuurlijk 3 karakters en je wil ook. Iedereen gaat anders met benauwdheid of met zijn situatie Ja. om, toch? Vaak met hetzelfde doel of met misschien zelfs hetzelfde resultaat. En die vrouwenverhalen die ik kreeg, er waren ook echt verschillende vrouwen. Maar ze hadden best wel. Ze hadden alle 4, dit zijn nu 3 vrouwen hoor, maar oorspronkelijk waren het 4 verhalen. 4 Oh, oké. 4 levensverhalen. Maar Je hebt 2 laten samensmelten? ik heb 2 laten. En ik heb gewoon ingrediënten uit van alles. En ik heb er natuurlijk zelf Ja. ook een eigen, gewoon naar die samenleving en, en het vrouw zijn en vrouwenrechten. Weet je, kijken van wat je daaruit kan putten. Dus het was een soort, ja, een houvast natuurlijk. Maar van het mooie van de figuur waarmee ik Nishta kon maken, dat je niet altijd, weet je, niet altijd is het fysiek wegrennen een ding. Je kan ook zij is echt gaan onderzoeken ook. Zij is gaan onderzoeken van, ze is ook heel erg in de traditie en in het geloof gebleven. Ja. Ze heeft zich niet afgestoten. Maar ze heeft wel gekeken van, ze is zich gaan questionen van, is het werkelijk zo wat men allemaal probeert te vertellen? En dan kan het in principe, weet je, any geloof zijn en noem maar op. Dat je ook vraagt van, degene die het allemaal naar ons toe brengt, al die mensen die allemaal met hun vingers wijzen, Ja. hè, en wat we wel en niet mogen doen, is dat werkelijk zo? En zij heeft zich daar echt verdiept in, niet de kans gehad om weg te gaan. En dus heeft ze een ander pad gelopen om te zeggen van, hoe kan ik me toch als vrouw toch binnen die beperkingen die ik heb, me toch manifesteren en toch ook proberen om dat leven te kiezen wat ik graag wil. En hoe kan het geloof mij daar wel bij helpen? Want ik geloof helemaal niet dat het geloof zegt, weet je, het geloof is voor mij liefde. En Ja. liefde kan nooit zo zijn dat het de een de ander onderdrukt. Dus Precies. dat vond ik het mooie om haar karakter ook verder te vormen in die richting Ja. op, weet je. Dat ook de anderen misschien aan het denken zet. Want er komt ook een stukje voor waar ze eigenlijk zeggen van, oh Nish, dan ga jij maar, weet je, neem jij maar de veer, ga jij maar bidden voor ons. Waar zij dan ook zegt van, hoezo moet ik dat altijd doen? Precies. Weet je, waarom ben ik dan de heilige die dat allemaal, denk je dat ik geen zwakke momenten heb, denk je dat ik niet, weet je, en ik wil dus dat mens zijn, wat we allemaal zijn, weet je, er wordt zoveel van ons verwacht. En dat wilde ik ook echt laten zien. Van waarom verwacht je dat van iemand die gelooft? Dat hij perfect is en alles kan? Nee. Nishta heeft ook de momenten waarvan ze denkt van, klopt het wel? In de jeugd heeft zij al heel vroeg heel veel verantwoordelijkheid opgelegd ze heeft gekregen heel veel eigenlijk. verworkelijkheid gekregen. En door haar karakter, ze is iemand die zichzelf makkelijk wegcijfert. Klopt. In dienst van anderen stelt. En het viel in zekere zin tegen, maar in zekere zin heeft het omarmd. Omdat ze het aankon. Ja. En dan hebben we Nanda. Ja. Die is voor mij een beetje, is dat het figuur die is samengesmolten? Of is dat gewoon het gemiddelde van, ze voelt aan als een gemiddeld soort van karakter. Ja, dus no? net wat je zei, je had 4 initieel. Zij voelt, als ik zou moeten raden wie een combinatie is van meerdere figuren. Dan zou je haar nemen? Van die 3 zou ik haar, want ik vind die 2, dus die zijn 2 uitersten. En Radha zijn echt 2 uitersten. Ja. Nanda is ook weggegaan, hè? Ze is weggegaan, maar ze is wel. Zij is dus de leerkracht, hè? Nee, Radha is de leerkracht. Ja, Radha is de leerkracht. En Nanda is een soort van gevlucht, inderdaad, voor alles. En Radha is de leerkracht. Ja. Die ook van de orde en, weet je, vooruitkijken houdt. En zegt van, weet je, don't look back. Ik ga ervoor. Eigenlijk, Nanda was het mooiste ook om te schrijven, moet ik zeggen. Omdat zij haar emoties gaan
Jij zegt je noemt het gemiddelde, maar ze heeft dus beide in zich. Ze Ja. heeft alles in. Ze heeft alles in zich wat je allemaal kan zien. Je kan zien dat ze boos is. Je kan zien dat ze zich dingen afvraagt. Maar je kan ook zien dat ze een klein hart heeft wat ontzettend, weet je, ja, houdt van het leven, houdt van de mensen om me heen. En dat vond ik wel het mooie, omdat je, kijk, met 2 figuren kan je 2 uitersten maken, hè? Maar wanneer je 3 mensen hebt, dan moet je dus 3 mensen maken die en verschillend zijn van elkaar, maar en ook met elkaar, Wat gemeen. tenminste met elkaar in een soort van een conversatie komen, waardoor je toch 3 verschillende mensen blijft zien. Terwijl al gauw de neiging ontstaat dat ook in het echte leven, dat wanneer je met z'n drieën bent, dat één een beetje meer hangt naar de ander en dan weer, weet je, naar de ander hangt. Dus Ja. ik vond haar het spannendst, het meest ingewikkeldst ook om te schrijven. Maar, Ja. maar daarom was het erg uitdagend, weet je. Ja. Het is een relatief kort stuk, of Ja. kort boek. Hoeveel tijd heeft Het je stuk genomen? heeft, het Was was het schrijven? Ja, een moment van Nee. inspiratie. Nee, de hele avond nee. doorgeschreven of zoiets. Was het maar waar? Ja, Nee. het heeft de hele tijd Het geduurd. heeft met alle research naar Nikeri gaan en zo heb ik er ongeveer 1 jaar en 4 maanden, of 1,5 jaar over gedaan. Ja, dus het Ja. was niet in een avond. Ja. Nee. Dat is me ook opgevallen. Het Nee. is een vrij gevoelig onderwerp. Ja, En je hebt toch gedurfd om het te pinnen aan een locatie. ja, Ik weet dat mensen als het over dergelijke onderwerpen gaat, dat mensen, ze proberen dat boek zo steriel mogelijk te Ja. houden. In die zin van, I know. probeer het niet te koppelen aan een plaats Ja. of aan een... Want Ja. verder is dat boek ook nog gekoppeld aan een specifieke cultuur. Ja, Het is of tenminste, ja, cultuur, geloof. in Suriname natuurlijk. In Suriname. Het waren vrouwen uit Nikeri. Dat Ja. was dus het startpunt. Ja, Hè? Er ja. werd een boek geschreven over Nikeri. Ze interviewden mensen. En toen waren er dus vrouwen bij die hun verhaal vertellen. Ja, dat was niet gewoon om in een boek over Nikeri te plaatsen. Het waren echt levensverhalen. Mhm. En dus al gauw was het inderdaad gekoppeld aan plek en aan... het waren trouwens niet alle 4 Hindoestaans qua achtergrond. Het eerste wat ik erin zag was dat het een universeel thema was. Dus daarom was het voor mij zoiets moois om er mee te werken. Want ik dacht van, wow, dit zijn verhalen van daar. Dit gaat over die vrouwen van daar. Maar ik herken gewoon het verhaal van de vrouw erin. Ja. Weet je, en ik herken het verhaal van Suriname erin. Van kleine samenlevingen. Ik ga veel naar het binnenland. Ik werk veel in het zuiden van het land met inheemse gemeenschappen. En ik herkende ook het verhaal van de dorpen waar ik daar werk. Weet je, dat ik dan zie van hoe een kleine gemeenschap met allerlei eisen over hoe je moet gedragen, hoe je op straat moet gaan, wat je moet doen, wat je niet mag doen. Ik vond het verhaal. Toen vond ik het verhaal van Suriname. Ja. Toen dacht ik van, maar dit is eigenlijk gewoon het verhaal van de regio. Want in de Caribische regio is er heel veel te doen. Dus zie je patronen terug. Wat ook te maken heeft met... weet je, hoe lang wij zelfstandig allemaal zijn, hoe onze gemeenschap zich eigenlijk, hoe ze worstelen met wat goed en wat niet goed is, wat kan en wat niet kan. En dus dat zag ik erin. Ja, het was wel locatiegebonden, maar tegelijkertijd wilde ik die locatie ook laten zien dat hun verhaal een universeel verhaal is. Weet je, dat ik dus wilde laten zien van, dit is dan toevallig wel in Nikeri. Maar weet je, het kan anywhere zijn. Ja. Het is toch mooi als je er naar zo'n plaats gaat, als je zo naar Nikeri gaat. Ja. En je zoveel ingrediënten van die plek kan meenemen. Ik bedoel, het is zo'n mooie plek. Het is zo een prachtige gemeenschap als je daar komt. En onder dat mooie zitten er dan zoveel lagen. En dat was voor mij interessant om te weten van, weet je, wat speelt er nog meer? Dus ik vond het niet beperkt. Ik denk wel dat ook toen we het moesten spelen en bekendmaken, dat ik soms wel hoorde van, oh, maar is het dan een speciaal stuk voor, weet je, Nikeri? Of is het dan speciaal Hindoestaans? Ik bedoel,
ja, nee, dat is het niet. De regisseuse van dit stuk is Alida Neslo. En zij heeft meer Indiase elementen zelfs erin gebracht. Dan dat ik zelf in de basis. Dan dat ik zelf in de basis, weet je, heb bedacht. Ja. En wat sowieso ook die vrouwen zelf naar voren hebben gebracht. En wat ik zelf heb gezien. Ja. Ze heeft zulke universele thema's binnen het theaterverhaal naar voren gebracht. Waardoor dat stuk is geworden. En ik denk dat, weet je, any other place, behalve Suriname, als je in Europa speelt, is het ook locatiegebonden. Dus het is aan jou als schrijver en theatermaker en als regisseuse om iets op te lichten uit het geheel. Dus ja, ik denk We dat zullen het ook maar zo niet zeggen moet hoe zien. het boek eindigt. Nee, Maar ik vind de manier hoe het eindigt ook wel... wat vind jij? Het is goed gekozen, denk ik. Omdat, ja, als ik naar de titel kijk... Ik weet niet hoe ik dit moet doen zonder dat boek te spoilen voor mensen die het nog niet hebben gelezen. Dus we zullen het maar met rust laten. Ja, het einde is wel het moeilijkste altijd om te schrijven. Ja, maar ik Ja. denk dat het heel... Maar dat weet je. Het is een heel passend einde bij dit boek en wat ik denk dat je probeert te zeggen met het boek. Ja, Ik vind het moeilijk om dit boek onder een noemer te plaatsen. ja. Omdat het zoveel dingen zegt. In heel beknopt, heel veel dingen communiceert aan de lezer. En het is zeker het lezen waard. Dank je. Toen ik dat boek onder ogen kreeg, had ik zoiets van, oké, dit is een snelle... Hè? Hier ben ik snel mee klaar. Dit is een Ja. snelle. Je verbaast je steeds over de complexiteit van het verhaal. En je moet sommige dingen weer teruglezen. Het is kortom een heel interessant boek, een heel mooi boek. Je bent er al een beetje op ingegaan, maar hoe is het ontvangen in Nigeria, wil ik niet weten voornamelijk. Ja. Los van het applaus aan het einde van het stuk. Ja. Zijn er mensen van het publiek die je hebben benaderd en hebben gezegd van dit of dat? Ja. Hoe is dat gegaan? De première in Nigeria, ik ben ook met een soort, we noemden dat een soort possie. Ik ben met vriendinnen, met close vriendinnen er naartoe gegaan. Een soort van, my god, weet je, het gaat nu spelen. Dat is dus, eigenlijk is dat gewoon doodeng. Dus aan de ene kant ben je zo blij van, weet je, het is de première en dit. En plotseling realiseer je van, je hebt een soort vertrouwen, want je weet wat je hebt gedaan. En je weet dus van, oké, dit. Maar aan de andere kant, En aan de andere kant denk je, ben je ook bang dat iemand zegt, maar wat wil je zeggen? Hoezo? Ze woont niet weet je, eens ze hier. woont niet eens hier. Dus later toen ik die opname zag van hoe ik daar zat, toen dacht ik, oh, weet je, ik zat er ook echt helemaal gespannen. Ja. Maar mensen kwamen op mij af, echt, en ik overdrijf niet, echt in tranen. Ja. De rode lijn van alles was, alle mensen die persoonlijk naar me toe kwamen, die zeiden van, eindelijk wordt het gewoon verteld. Eindelijk staat wat wij voelen, staat op het zegt iemand het. En we zijn zo blij dat je het een stem hebt gegeven. Ja. Toen begon gewoon alsmaar ook, we hebben het ook voor scholen gespeeld. Hè? Eén meisje kwam naar voren en die las iets van zichzelf voor. Dat ik dacht van, weet je, ik had niet kunnen durven dromen zelf dat ik dit bij mensen los zou maken. Ik had gewoon inderdaad gedacht dat mensen zouden klappen. Ik weet dat Suriname op zich heel moeilijk, weet je wanneer theater is. Theater is geen ding is en moeilijk. als het een ding is het meestal komisch. Ja, en wat ik ook heb, en ik weet, ik heb met Helen Kamperveen ook gewerkt, en waarover we dan altijd vaak zaten van, weet je, waarom als iets triest is, begint iedereen te lachen? En hoe moet je dat dan brengen, dat het komt zoals je het werkelijk bedoeld hebt? Ja. En hier was het was soms doodstil in die zaal. Soms lachten mensen, maar je zag ook later aan opnames hoe de blik in de ogen, weet je, de ogen. Weet je, ik kreeg eigenlijk nog meer verhalen. Dat ik dacht van, ik ben gewoon niet klaar. Ja, ik precies. moet nog iets doen met vrouwen en hun positie. En het heeft al eerder, weet je, zei jij van, ja, er zitten zoveel lagen in. En dat heb ik ook bij mezelf ook ontdekt van, weet je, er zijn nog zoveel lagen. Nikki was ook trots, hè, van dit is ons stuk. Ze zeiden ook tegen de productie, aan Hermelijn, de productie. En die zeiden ook tegen Anne, jullie komen het bij ons spelen, weet je. Wij zijn dus, weet je, het theaterstuk is van ons. Gaf het iets speciaals, weet je, speciale ervaring. Ja. En toen in Paramaribo, dan was het van, oké, hoe komt het dan hier? Weet je, na zoveel reflectie ook op de verhalen.
Wat gebeurt er hier? Dus dan ging ik precies weer door datzelfde ding heen, weet je. Precies dezelfde spanning. Kwamen er mensen ook naar me toe. En niet door weet je, een doorsnee van onze samenleving. In mijn omgeving. Of ik herken delen eruit. En wat ik het mooiste ook vond, is dat het niet alleen vrouwen waren, maar ook mannen die zeiden van dat benauwende, wat jij ook zegt van die paraplu's en zo, wat dan de metafoor is ervoor. Maar dat ook mannen naar mij toe kwamen en zeiden van dat benauwende en die sfeer, my god, weet je Karin, je moet meer schrijven. Dat ik, oké, ik ga mijn best doen. Ja, er is heel veel. En mijn uitgever, dus in de knipscheer, die dit ook heeft omarmd en heeft gezegd van ik wil het theaterstuk publiceren. Want je weet gewoon dat het is niet een money-making ding. Want hoeveel mensen kopen een theaterstuk, toch? In eerste instantie. Maar dat ze gewoon hebben gezegd van weet je, wij willen dit doen. Omdat het toch ook iets raakte. En ze zeiden ook, wat ik ook wilde zeggen, van je moet iets doen met weet je hebt ook die reacties gehad. Dus het theaterstuk is niet alleen dit, dus het boek wat ik dan nu in handen hou. Ja. Maar het is dit, het spelen ervan natuurlijk. Ja. De regisseuse heeft het gemaakt tot wat het uiteindelijk op het podium is geworden. Heeft het ook gevoeld, weet je, heeft gevoeld wat ik wilde zeggen, heeft het zo goed kunnen uitbeelden. En het is eigenlijk een stuk met die verhalen, met die reactie van die mensen erbij, maakt het tot één geheel. Ja. Hoe doet het boek het trouwens? Want we hebben het hele poos gehad over het stuk, maar heeft dat geleid tot sales in de boekwinkel ook? Geen idee nog wat de sales zijn. Ik denk in Suriname nog niet. Ik heb het nog niet. Dit is het eerste wat ik nu met jou doe. Ik heb het nog niet officieel gepresenteerd als boek. Het is natuurlijk wel als theaterstuk. 9 februari denk ik. Gaat dat gebeuren. Oké. En waar wordt dat? KSR gaan we het doen. Ik ben met Hilde Neus en Jerry Dilnarijn het verder aan het uitwerken. Dus op dit moment de sales in Suriname zijn nog niet gestart. In principe, ik weet dat 3 mensen hebben het gekocht. Ja. In Nederland heb ik nog geen overzicht, maar ik heb wel een bericht gehad van regisseuse in Nederland die het wil gaan spelen met een cast. Ja. En die hebben het dus aangeschaft. Dus dat vond ik heel verrassend. Ja, heel snel na de presentatie in Nederland is dat gebeurd. Dus ik ben heel erg benieuwd hoe dat gaat werken. Maar wel na 9 februari dan. Ja, precies. Maar het is wel heel leuk om te lezen, theaterstukken. Ja. Heel apart. Weet je al waar het over gaat zijn? Of is dat iets nog dat je uitgever een beetje voor je gaat uitzoeken? Nee, het is sowieso het is te bestellen. Via het net is het bij bol.com. Bij alle goed gesorteerde boekhandels in Nederland. En bij de theaterboekhandel in Nederland is het te verkrijgen. Kan je via het net bestellen. Ja. En hier bij Vaak. Sowieso bij Ismene Krishnadatter, want zij is de distributeur van dit boek. Bij Te Borg, ik denk dat hij dat wel gaat, Frits, luister je? Gaat afnemen. En daar ben ik heel blij om en ik denk dat het dan wel goed zal gaan. Oké. Goed voor de Surinaamse collectie, denk ik. Precies. Waarmee ben je nu bezig? Ik ben iets in het verlengde hiervan of iets heel anders? Nee, ik ben met 2 dingen bezig. Ik heb 1 manuscript voor mijn nieuwe gedichtenbundel ligt bij de uitgever. Dus ik hoop dat dit jaar dan, dat we het rondkrijgen, dat het uit kan komen. Ja. En ik ben met een nieuw theaterstuk begonnen. Ja. Nieuw schrijven. Die bundel heet 7 rivieren ver. Ja. En ik ben met een nieuw theaterstuk bezig, ja. Okay. Mijn research neemt meestal heel veel tijd. Ja. En het uiteindelijke schrijven... Maar dat bleek ook in het werk natuurlijk. Ja. Dat bleek bij het eindproduct dan... Je ziet wanneer iemand een beetje uit zijn duim aan het zuigen is geweest. En wanneer er echt heel wat research aan vooraf is gegaan. Ja. En dan zit je niet met rare karikaturen en dat soort dingen. Ja. Je bent natuurlijk een heel ervaren schrijfster. Het is een moeilijke markt hier. Klopt. Wat zou je aan jonge schrijvers willen zeggen? Ja, niet alleen technisch, maar ook marketing-wise, hoe je het ziet.
Jij bent natuurlijk een van de meer succesvolle schrijvers van de afgelopen tijd, dacht ik zo. Wow. Ja, ik Ja, toch? probeer Als wel iemand, succes... nee, even serieus, als iemand hoort Karin Lachmising, dan denken ze, Ja. er is een heel kleine groep schrijvers in, er zijn een klein aantal namen Ja. die spreken. Oh, dankjewel. Dus ik denk dat als jij daar iets over zegt, dat het wel Ja. te harte zou worden. Ik denk sowieso dat je niet moet af laten schrikken door dat, weet je, van wie leest of wie koopt. Ja, Sowieso moet je, want als ik dat zou doen, dan zou ik al helemaal niet eraan beginnen. precies. Weet je? En ik weet dat jonge mensen, eigenlijk dat wij als mensen, niet eens specifiek jong, maar ik weet dat wij als mensen gewoon, zeker in de tijdsgeest waarin we nu leven, dat we alles snel, weet je, alles gaat snel. YouTube, de media, Instagram, social media, nieuws gaat zo snel. Dingen komen snel, weet je, even snel een fotootje maken, hups, op het net. Dus we zijn gewend om dingen snel, weet je, snelle satisfaction. Instant. En instant, precies. En we moeten dus, en je moet gewoon daar gewoon bij stilstaan dat schrijven tijd neemt en dat het marketingresultaat daarvan, dat tijd gaat nemen. Want als je het nu schrijft, mijn dichtbundel is in 2013 uitgekomen. En soms neemt het 2 of 3 producten om uiteindelijk ook je eerste product, weet je, goed te verkopen. Want dan krijg je een naam, dan gaan mensen ook op zoek, dan wordt men nieuwsgieriger, wordt het een soort van, hé, weet je, ik wil meer daarvan weten, men ontdekte. Dus het is niet instant, het neemt wat meer tijd. Maar je dus moet wel gebruik maken van zoveel mogelijk mediavormen. Dus dit inderdaad, podcast. We doen een audioboek, bijvoorbeeld met een schrijversgroep. Ja. En je moet er zelf achteraan zitten. Mensen gaan het niet voor je doen. Mensen gaan echt niet zeggen, oh, weet je, Karin is zo leuk. Let's do this. Weet je, we vinden haar gezellig, laten we dat doen. Ja. Er zijn mensen die het doen, maar je moet ook vooral zelf achter dingen aanzitten. Ga op onderzoek uit. Ga kijken waar, weet je, doe een blog. Boor gewoon kanaal aan. Kijk wat anderen doen hier in de regio, in Europa. En volg het een beetje en zorg dat je humble bent. Weet je, denk niet dat je er al bent. Weet je zegt ik ben een succesvolle schrijver. Ik ben blij dat ik dit kan doen wat ik doe. Ik ben blij dat het succesvol wordt ontvangen. Maar ik ben me ook heel erg van bewust dat ik steeds ook weer meer, weet je, door het proces waarin ik zit, dat ik ook steeds meer en beter kan. En ik geniet van dat proces. Ik geniet er echt van. Ja. Ja. En neem het aan het moment dat je dat als een proces neemt, dan kan je ook genieten van alle grote en kleine successen on your way. Oké, Karin, de zon dwingt ons Hey. eigenlijk een beetje ons te verplaatsen. Lekker, hè, de zon? Maar gelukkig zijn we ook al... Nou, lekker. Ik weet niet als deze zon als lekker kan bestellen. Maar we zijn gelukkig ook al Ja. een beetje uitgesproken. Ja, Ik wil je bedanken dat je bereid was dit interview met ons te doen. Bedankt. jij ook En we bedankt. zien je hopelijk binnenkort weer, want je hebt heel wat op stapel. Zeker weten. Abo. Dankjewel. Thank you. Bye. Yes.